woorden op onze belijdenis. Het is zo belangrijk dat wij woorden van leven zal spreken. Wij zijn in de laatste dagen en wij merken, deze week was enorm opmerkelijk hoe de duivel geprobeerd heeft om dingen te doen. Mensen met ziekte op hulle te leggen. Jay moest strijden voor zijn leven, vechten voor zijn leven. Vrees wat komen. Vrees is binnengekomen met corona. Heel sterk. En wij merken dat de duivel probeert om die dingen meer en meer te laten manifesteren. Maar God heeft ons als kinderen van hem de autoriteit gegeven. En de macht en gezag gegeven om daarover te heersen. Wij zijn geschapen om te heersen. Amen. Om te regeren. Wij zijn naar het beeld van God geschapen. En God heeft de wereld geschapen door een woord te spreken in het wasser. God heeft ons de autoriteit gegeven om ook woorden te spreken. Wij beseffen het niet altijd. Want wij praten. Ik heb één dag gehoord, ik weet niet hoeveel duizenden woorden een vrouw praat en een man praat maar een kwart daarvan. Dus die vrouwen moeten extra opletten. Wat wij zeggen, want wij kunnen heel veel babbelen. En wij kunnen heel veel zeggen. Maar daar is kracht in ons woorden. Ik weet niet of jullie kan onthouden, een paar jaar terug heb ik heb een video gezien op YouTube van de rijst. De potjes rijst. En iemand wat sprak tegen de rijst. Ja, dat is heel zot om te doen. Maar ik heb het gedaan. Ik dacht, ik wil het zelf uittesten. Ik geloof niet deze filmpje, ik ga het zelf uittesten. Dus ik heb overschot rijst gepakt, wat gaar is. In een 3 glazen bokaaltjes gezet. En ik heb gezorgd dat alles hetzelfde is. Zodat ik precies weet, het is hetzelfde. De potjes was hetzelfde. De hoeveelheid, 1 of 2 schepjes in elke potje. En ik heb die 1 potje genoemd liefde. En die andere potje haat. En dat andere potje heb ik genoemd ignoreren. Negeren. En ik heb in onze kot van toen nog een ribbenslaan heb ik de 3 potjes gezet. En ik heb voor 2 weken elke dag tegen hen gesproken. Ik ben niet zot, maar ik heb elke dag tegen de rijst gesproken. En ik heb tegen de liefdepotje apart gepakt en ik heb liefdeswoordjes. Oh, jij is zo fantastisch en je smaakt zo heerlijk en je is zo wit en zo mooi en zo prachtig. Alle mooie woordjes wat ik aan kon denken, heb ik gesproken en dan heb ik het potje teruggebracht naar de plaats. Dan heb ik het potje van haat gepakt en ik heb gezegd, oh, maar jij is zo vies en smerig en oh, lelijk en van alles gedaan. En zomaar hard gepraat en van alles geschud en dan teruggezet. En de andere potje heb ik helemaal negeren. En voor 2 weken heb ik het gedaan en daar was inderdaad 3 verschillende uitwerkingen op de rijst. Ga proberen het maar. Wat woorden kan doen. En dit heeft mij zo diep geraakt, dat rijst reageert op mijn woorden, hoeveel te meer wij. Het is zo belangrijk dat wij letten op onze woorden. En belijden. Wat is belijdenis? Belijden is wanneer jij hetzelfde zeggen als. En in dit geval als gelovige dezelfde zeggen als God. Als zijn woord. En wij zitten nu op dit moment in een tijdperk waar daar heel veel dingen op ons afkomen. Omstandigheden lijken soms alles behalve goed. Maar het is juist in die tijden wat wij Gods woord moeten gaan pakken en dat gaan belijden. Want dat is ons uitkomst. Dat gaat de resultaat zijn. Als wij Gods woord spreken. Jesaja 55 vers 10 tot 11, maar ik ga niet 11 lezen, zegt, zo is mijn
woord oor. Ek stuur dit uit en dit lewert altyd vrug op. Dit doet alles wat ek wil, dat het bereik, datgene waarvoor ek het wegstuur. Dus as jy Gods woord spreken, doe het wat Gods woord sê. Dus as jy resultaat wil boeken, as jy 'n andere oplossing wil hebben, as jy 'n antwoord wil hebben, moet jy die antwoord gaan spreken in jou omstandighede. Hoe kom wij tot bekering? Hoe word wij gered? Kan iemand zeggen? Hoe word wij gered? Door geloven in je hart en met jouw mond te belijden. Dus ons hart en ons mond is geconnect. Daarom is het belangrijk om het woord te spreken uit een hart wat geloven. Het is niet net gewoon een tekst pakken en aframmelen. Het is echt met geloof in je hart dit te proclameren en uit te spreken. Proclameren betekent eigenlijk het uit te schreeuwen. Dit luidop te zeggen. Dus jij mag tegen jouw berg luidop spreken. De Heer zegt, hij werd niet gezongen. U bent dezelfde. Geloof u dat? Geloof u dat God dezelfde kan doen wat hij duizenden jaren geleden gedaan heeft? Want het zal zijn volgens jouw geloof. Als wij geloof, Jezus heeft de prijs betaald aan het kruis en hij heeft gezegd, dit is volbracht. Dan betekent het, ik ben genezen. Dan betekent het, ik ben heel gemaakt. Dan betekent het, al mijn zonde is weggewassen. Ik ben vrij. Ik ben geen slaaf meer van angst. Dan betekent het, de vloek is gedragen. Wat is de vloek? Armoede is een vloek. Ziekte is een vloek. Dit is gedragen. Dit is volbracht. Als iets volbracht is, moet jij nog iets doen daaromtrent? Moet jij dit nog gaan behalen, gaan kopen, gaan iets doen? Dit is volbracht. Nou, waarom ontvangen wij dit niet altijd? Wanneer is genoeg voor jou? Zeg nu maar, jij bent ziek. De regel zegt, zeg nu maar iets. Ik heb corona en dit en dit en dit is de symptomen en het gaat misschien 2 weken duren voor ik gezond is, want ik moet die hele traject afleggen en nee, waarom aanvaarden wij dit dan? Als jij kind van God is, moet jij zeggen, als de vlees en jouw symptomen zegt, ik ben ziek, je hebt nou corona, dan zeg je in de naam van Jezus, door de striemen van Jezus ben ik genezen. Heer, ik ontvang u genezen. De symptomen kan misschien nog er zijn voor een paar dagen. Of het kan onmiddellijk weg zijn. Wij kan niet altijd dit weten, soms duurt het even. Maar als jij blijft staan op Gods belofte, moet het doen wat Gods woord zegt. Wij moeten leren om die autoriteit te pakken wat God ons gegeven heeft. En zo ook met financiële crisis. Ik weet van, daar is deze week zoveel aanvallen geweest, ook bij mensen financieel. Wat doen wij dan? Proclameer het antwoord. Met geloof. Verwacht een antwoord. Verwacht de oplossing. Het was voor mij zo mooi. Toen Adassa deze week werd zo gestreden voor klein Jai. En zo ingetreden voor hem. En zo gebeden voor hem. En zij zei in de week aan mij dat was voor haar zo kostbaar. Dat van het begin van die week af, zondag vorige week, toen zag ze al, iets is niet 100% met Jai.
En sy het maandag begonnen om, die Heer leg op haar hart om Psalm 23 iedere dag over Jay te spreken en te bidden. En iedere keer als sy hom een badje geef of wassen, dan vat sy die babyolie en sy salf sy hoofd en sy sê, ek salf jou hoofd met olie, jou beker sal overlopen, overvloeien. En sy was zo die hele week bezig, niet wetende, aan het einde van de week wil de duivel proberen om zijn leven te nemen. Hij was randje boertje. Maar God wist het. Weet u nog wat staat in Psalm 23? Ik ga het lezen, want wij kennen het, maar het is zo kostbaar om te weten. Weet je, God waarschuwt ons op voorhand. Misschien weten wij niet altijd hoe. Zij heeft niet geweten wat komt aan het einde van de week. Maar God gaf haar dat woord en zij kon daarop staan. Psalm 23, ik lees uit de basisbijbel. Een lied van David. De Heer zorgt voor mij. Zoals een herder voor zijn schapen zorgt. Ik kom niets tekort. Als jij vandaag financiële dingen hebt, dat is jouw tekst. Ik kom niets tekort. De Heer is jouw herder. Hij laat mij rusten. Een groene velden. Heb jij rust nodig? Hij laat mij rusten. Een groen velden. Hij laat mij drinken uit rustige stroompjes. Hij geeft mij kracht. Hij helpt mij om te leven zoals hij het wil, omdat hij dat heeft beloofd. Zelfs als ik door een diep donker dal ga, het dal van moeilijkheden, ben ik nergens bang voor, want u bent bij mij. En dat was het deze week ook voor Jay. God was bij hem in de diepe dal. Uw stok en uw staf beschermt mij en stuurt u mij bij. U troost mij dat het troost mij dat u dat doet. Mijn vijanden zien hoe goed u voor mij bent. U zet een feestmaaltijd voor mij neer. U zalft mijn hoofd met zalfolie. U schenkt mijn beker zo vol dat het overloopt. Dat was voor mij zo mooi. Uw goedheid en liefde zijn mijn leven lang bij mij. Ik mag mijn hele leven dicht bij u zijn. En dat was voor haar zo bemoediging. Dat God dit geweten het op voorhand. En hij heeft haar dat belofte gegeven. Maar ik zal hem doordragen. Ik ben bij hem. Ik lees in de week, of ik heb de video geluisterd van een van de hostages van de wat is in Nederlands? Gijzelaars. Sapir Cohen, dat is een vrouw. Zij was 55 dagen gevangen genomen door de Hamas, terroristen. En hij heeft haar op 7 oktober bij de kibbutz uitgehaald. En zij was nog in haar pyjama. En hij heeft haar op een motto geplaatst, één voor haar. Zij moest dan zitten en dan iemand achter haar. En zo is ze vertrokken met haar. En, maar voor 7 oktober, zo prachtig, heeft de Heer in haar hart gewerkt om Psalm 27. Voor een maand lang moest zij het elke dag lezen en belijden over haarzelf. Ja, zij is een christen. Moest zij Psalm 27 elke dag over haarzelf lezen. En ik ga die psalm lezen, ga je zien hoe goed God is. Hij weet alles. Oh, en hij laat ons nooit in de steek. Hij waarschuwt ons op voorhand. Want haar vriend wou niet naar die kibbutz gaan die dag. Maar zij dacht, ja, maar wij moeten naar jouw ouders gaan, wij gaan maar. Maar soms, God waarschuwt ons, luister wanneer hij waarschuwt. Maar het is zo belangrijk om Gods woord te proclameren. En zij heeft voor een maand voorbereiding gehad om die tekst te belijden en te proclameren. En toen zij dit nodig had, voor 55 dagen, in hel, heeft zij Gods woord dit daar doorgedragen. Om dat te belijden en daarop te staan. En zij het geweten, zij zal veilig zijn aan de andere kant.
Toe hulle vertrok met haar die dag, op de motto, halverwege naar Gaza, wou die man wat achter haar zat, zeg maar, hij wil stoppen. En daar is niks in de buurt. En hij wou haar eigenlijk verkrachten. En zij beseft dat. En zij pakt de man voor haar vast en zij zegt, want hij is ouder. En zij zegt, alsjeblieft, heb je nog een kind? Laat het niet gebeuren. En die man luistert en hij zegt, nee, wij rechtvaardigen. En God beschermt haar, dat zij niet verkracht worden. Maar God heeft haar wijsheid gegeven in deze tijd. Hoe zij dingen moest hanteren. In haar gevangenschap heeft zij één wens gehad. Ze zegt, als ik dan nou hier moet doodgaan, ja, ik weet het niet, maar ik wil dat mijn leven iets betekent. Iets nuttig is. Iets zinvol voor iemand zijn. En zij heeft het besluit genomen om de mensen wat samen met haar in gevangenschap zitten, voor hun te bemoedigen, hun te helpen, voor hun tot zegen te zijn. En zij elke dag heeft zij proberen om hun positief te zijn, dingen positief aan te pakken, God wijsheid te vragen, hoe zij dingen moet aanpakken. Zij bijvoorbeeld op een dag was daar kinderen in haar kamer en zij de kinderen uit de hoek gehaald en in het middel van de vertrek laten komen. En zij daar was, ik weet niet hoeveel terroristen. En zij dacht, zij gaan nou eerst kijken welke terrorist heeft nog een hart, heeft nog iets zachts in hem. Want ze slaan de kinderen, schoppen en doen maar met iedereen daar. En zij zien maar één man pakt die kinderen en hij aai hun zo'n beetje. Hij was zachter, precies. En ze dacht, maar met die man moet ik een connectie hebben. Wij gaan kijken ik ga een connectie maken met hem. En wanneer hij alleen is, heeft ze proberen met hem connectie maken. En dan heeft ze gevraagd voor meer eten. Kan wij een beetje meer eten krijgen? Kan wij een beetje... En zo kon zij dan ook voor hun een beetje zorgen. Door dat connectie. En dat is wijsheid van God. Dat God haar het ingaf om dit zo te doen. Maar ik ga jullie Psalm 27 lezen. Dit is haar tekst wat God haar gaf. De Heer is mijn licht en mijn redden. Daarom ben ik voor niemand bang. De Heer is mijn kracht. Daarom hoef ik voor niemand bang te zijn. Wanneer mijn vijanden mij bedreigen, dat was letterlijk, alsof zij wilde dieren zijn, dat was ze ook, die mij willen verscheuren, dan struikelen zij zelf in vallen. Zelfs als er een hele leger op mij afkomt, ben ik nog steeds niet bang. Al breekt de strijd tegen mij los, toch blijf ik vertrouwen. Ik vraag maar één ding van de Heer. Dit is wat ik het liefste wil. Ik wil alle dagen van mijn leven dicht bij de Heer zijn. Om ervan te genieten hoe prachtig en hoe vriendelijk Hij is. En om Hem te leren kennen. Als er gevaar dreigt, verbergt Hij mij in zijn huis. Bij Hem ben ik zo veilig als op een hoge rots. Daar sta ik hoog boven de vijanden die mij omringen. Daarom wil ik juichend offers brengen in zijn tent. En liederen zingen voor de Heer. Hoor Heer, ik roep luid tot u. Heb medelijden met mij en antwoord mij. U zegt zelf in mijn hart, verlang naar mij. Ik verlang dan ook naar u, Heer. Stuur mij niet weg in uw boosheid. U heeft mij altijd geholpen. Stuur mij dan niet nu weg. Laat mij niet in de steek. God, u kan mij redden. Zelfs als mijn vader en moeder mij in de steek zouden laten, zult u nog altijd bij mij zijn. U moet onthouden, in de gevangenschap heeft de terroristen voor al de mensen gezegd, niemand zoekt naar jou, het doet geen moeite, de land wil jou niet, jouw ouders, je familie, kijk niet om, hulle denkt jij is dood, je bestaat niet meer. Al die dingen wordt gezegd aan hun. Dus hulle was ook geconditioneerd en was zo mooi. Zelfs je moeder en vader, al zou het zijn. De Heer zegt, u mag altijd bij mij zijn. Leer mij, Heer, wat u wil dat ik doe.
En dat was ook haar instelling. Heer, toon mij wat ik in hierdie omstandighede moet doen. Wys mij de juiste weg, want mijn vijanden bedreigen mij. Lever mij niet uit aan hen. Zij beschuldigen mij van dingen die niet waar zijn. Zij willen mij kwaad doen. Wat had ik moeten doen als ik niet zeker had geweten dat de Heer goed is en mij zal redden? Vertrouw op de Heer. Hou moed. En hij zal je weer hoop geven. Ja, verwacht hoop van de Heer. Wat een prachtige tekst. God het geweet wat komt. Maar hij gaf haar alle antwoord. Hij zal hier doorkomen. Ik ben bij jou. Ik help jou hier door. Ik laat jou niet in de steek. En ze kon het vastpakken. En dit heeft haar hoop gegeven in een hopeloze situatie. Daarom is het zo belangrijk om Gods woord te pakken, te kennen. En dit te belijden in tijden wat wij het nodig hebben. Daar is zoveel mooie gedeeltes in de Bijbel. Zoveel teksten. Wat wij kan, ik denk aan Psalm 103. Ik denk aan Psalm 91. Ik denk aan Psalm 37. Ga lees maar dit. Ga lees maar psalmen. En ga kijken hoe God jou bemoedigt. Door dingen hier. En maak het jouw eigen. Ik weet niet of u dit al had. Maar ik heb altijd gehad wat ik heel veel de woord kan belijden en bidden voor anderen. En ik proclameer het voor anderen. Maar als het bij mij komt, dan is het een beetje minder. Hè? Dus zo precies van, ja, ik weet het nou niet voor mij. Ja, Heer, doe dit maar voor anderen. Hebben jullie dat ook? Ja. God zegt, hij houdt van jou. Hij wil het ook voor jou doen. Dat is ook voor jou. Dat is ook voor jou. Hij wil het voor elkeen van ons doen. Jij bent zijn geliefde zoon, geliefde dochter. Wat voor de een werkt, werkt ook voor jou. Maar wij zien het niet altijd in ons eigen leven, omdat wij het niet pakken voor onszelf. Wij moeten het in ontvangst nemen. Het is betaald. Het is alsof je op een cruise ship zit. En je komt daar en je kan gewoon genieten. Maar je gaat eten niet, want je denkt, oh, ik moet nog die eten apart betalen. En jouw hele reis zit je gewoon in jouw kamertje. Je droge beschuiten. En je gaat jouw hele cruise eten. Je geniet van die cruise, maar die eten niet. Maar het was altijd inbegrepen. Dat zou toch stom zijn. Maar zo doen wij met God. Hij heeft alles betaald. Hij heeft een werk volbracht aan het kruis. Jij moet gewoon gaan genieten, ontvangen. En het oppakken. En zeg, dank je. Dit is niet door ons werken. Wij verdienen het niet. Dit is niet door ons kracht, door ons wat wij gedaan hebben. Dit is door wat hij gedaan heeft. En zijn volheid woont in jou. Elkeen van ons, wat Jezus aangenomen heeft, zijn volheid, met zijn kracht, de opstandingskracht van Jezus. Dat kracht wat hem uit de dood opgewekt heeft, is in jou. Wauw. Datzelfde kracht woont in jou. Wat doe jij met dat kracht? Jij hebt de autoriteit gekregen. God heeft, toen Jezus de prijs betaald heeft aan het kruis, heeft God die Vader al de autoriteit en macht en gezag aan Jezus gegeven. En Jezus heeft het aan ons gegeven. Daar is zekere dingen wat wij niet meer moeten vragen aan God. O Heer, help me hiermee of doe dat. Hij heeft jou die autoriteit gegeven om dit te gaan proclameren, om dit te gaan spreken, om dit te gaan doen. Daar is dingen wat jij moet gaan doen. Daar is een tijd gekomen waar wij moeten zeggen, dit is genoeg. Hier heeft die duivel genoeg territorium ingepakt. Hier heeft hij genoeg dingen gedaan. Nu stopt het. In de naam van Jezus. Daar is kracht in de naam van Jezus. Daar is kracht in zijn bloed. Daar is kracht in avondmaal. Daar is kracht in lofprijzing en aanbidding. Daar is kracht in gebed. Hij heeft jou een wapenrusting gegeven. Hij heeft jou de woord gegeven. Wat een tweesnijdende
swaard is. Hy het jou geloof gegee. Hy het jou alles gegee wat jy nodig het om die duiwel te oorwin. Hy wat in jou is groter as die in die wêreld. Maar jy hoef nie bang te zijn vir demone en van allerhande dinge wat rondom ons gebeur. Want jy het die autoriteit om gesag te neem en te sê tot hier en nie verder. Hy het ons 'n vrye wil en 'n keuse gegee. Dis aan jou die keuse. Wat doe jy ermee? Maar kom laat wij as gemeente opstaan en weer begin belyden wat de waarheid is. Want de waarheid sal ons vryset. De waarheid sal ons vrymaak. En al deze crisisse en dingen wat op ons weg komt. Ik heb deze week, Maria had zo'n belydenis voor mij doorgestuurd, heel lange. En ik heb die eerste dag niet daarna geluisterd, want ik had geen tijd. Maar God maakt mij wakker tussen 2 en 3 's morgens. Bijna elke dag in die week. Het hij mij vroegochenduren wakker gemaakt. So by the way, als God jou wakker maakt tussen 2 en 6, betekent het bid. Ik zeg het maar. Het betekent niet val weer in slaap, het betekent staan op en bid. En God heeft mij bijna elke dag in die week vroeg wakker gemaakt. En dan bedoel ik van tussen 2 en 3. En dan bid ik. Maar dan is je klaar wakker, dan blijf je maar wakker. En ik heb die belydenis geluisterd en ik heb begin om dit uit te roepen over ons gemeente. En dit uit te roepen over mijn gezin. Uit te roepen over ons financiën. Uit te roepen over omstandigheden. En het is gewoon de woord proclameren. En elke knie zal buigen. Ik zeg vanmorgen aan u, de knieën zal buigen. De problemen moeten wijken in de naam van Jezus. Wij hebben de autoriteit om dat te zeggen, om het uit te spreken, om het uit te roepen. Ja, God geeft ons ook wijsheid en raad en hij kan dingen aan ons tonen. En daar is een droom wat ik gehad heb. En wij was in de week, het wij een vergadering gehad en André ongeveer dezelfde droom gehad. En wij beseffen, het is een tijd dat wij moeten gaan vasten en bidden. Want daar is dingen waar die duivel wil proberen binnenbrengen en wij moeten het weigeren. Maar het kan alleen door vasten en bidden. Moeten wij gaan staan tegen deze werken van Satan. Want de duivel, hij is niet groter als God hoor. Hij probeert maar. Dat zijn laatste stuiptrekkingen. Hij weet wat wacht op hem. Maar wij, de kerk van Christus, de kinderen van God, wij moeten deze strijd gaan winnen. Hier op aarde. Hij heeft het reeds gedaan. Wij moeten die autoriteit nemen in de positie innemen. En zeggen nee, tot hiertoe en niet verder. Dat is gedaan. Dit stopt hier. En als jij niet weet, als er iets hardnekkig is, gaan vasten en bidden. Dat God jou openbaar. En aan jou toe wat het is. En ik geloof, wij zal een overwinning komen als gemeente, maar ook in onze omgeving kan wij een verandering brengen. En ik heb weer een beetje daarna gaan kijken, hierdie boekje. Jullie weten nog deze boekje? Als jij niet weet hoe om Gods woord te bidden, Gods woord te belijden, kost maar €5. Hierdie boekje heeft voorbeelden in. Dit is voorbeelden. Je kan daarmee beginnen, maar dat is goed om bijvoorbeeld een bijbeltekst te nemen, zeg nu maar een psalm te nemen en dit jouw eigen te maken en dit te beginnen proclameren. Maar deze boekje leert jou en wijst jou, toont jou, hoe kan ik het woord bidden. Want daar is kracht in het woord bidden. Dus dat kan jij gaan beginnen leren als je dit nog niet kan. Want wij moeten het allemaal leren, want ons mond is, moet gereed worden. Het gaat goed voor 5 minuten. Wij zijn allemaal nog daar hoor. Allemaal zijn nog hier die tong.
Maar mag die Heer ons helpen om dit te gebruiken wat Hij ons gaf. Door zijn woord te spreken. Ik heb zo'n kort belijdenis geschreven hier, wat wij kan belijden. En zeg bijvoorbeeld, ik ben genezen, ik ben heel, ik ben gezond en wel. Ik ben vrij van vrees, ik ben niet bang. Wat kan een mens mij doen als God voor mij is? Wie kan dan tegen mij zijn? Ik ben meer dan overwinnaar, omdat Jezus de prijs aan het kruis betaald heeft. Hij heeft de vloek gedragen, ja? Armoede, depressie, verslaving, zonde. Je kan noemen wat ook al in jouw leven parten speelt. Jij weet wat vanmorgen in jouw hart is. Jezus heeft het gedragen. Hij heeft de prijs betaald. Aanvaard het, ontvang het. Als jij opstaat 's morgens en je hebt nog pijn in je been, zeg maar. En jij oh, jij kan twee dingen doen. Je hele dag klagen van, oh ik heb pijn. Oh, ik ga maar zitten, ik kan wel niet meer. Of jij zegt, in de naam van Jezus ben ik genezen. In de naam van Jezus ben ik genezen. In de naam van Jezus ben ik genezen. En aan het einde van de dag, in de naam van Jezus ben ik genezen. In de naam van Jezus ben ik genezen. Zo werkt het. Je blijft belijden totdat de doorbraak er is. Totdat de doorbraak er is. Ik stop niet halverwege. Oh, maar dat werkt niet voor mij hoor. Jij doet het totdat. Tot de overwinning er is. Spreek je het uit. Dat is wat geloof doet. Wij wandelen in niet in aanschouwing. Ik heb pijn nou dit is aanschouwen. Dit is omstandigheden wat ik aanvaarde. Wij hoeven het niet te aanvaarden. Je hebt een vrije keuze. Soms aanvaarden wij dit, want wij zoeken sympathie. Sorry om het te zeggen. Waar of niet waar? Of wij aanvaarden dingen omdat het de normale is. Ja? Dus de loop van de cyclus. Van zo moet het nou zijn als je dat hebt. Oké. Ik spreek in mijzelf. Hè? Van bijvoorbeeld overgangsjaren. De symptomen van. Wij aanvaarden het te gemakkelijk. Wij moeten leren om tegenop te gaan. En te zeggen nee, tot hiertoe en niet verder. Wij tolereren te veel wat de duivel op ons weg brengt. Kop om onder zijn. En aanvaard de volledige werk wat God gedaan heeft. Jij bent de kind van de Allerhoogste God. Koning der koningen. Wat maakt het jou? Als hij je papa is. Leef jij zoals een koningskind? Of zijn wij ondermaats bezig? Kom dat wij beseffen wie wij zijn in Christus. Gaan weer bestuderen wie zegt God dat jij bent. En kom in lijn met dat waarheid. En begin te leven volgens jouw waarde en stand in Christus. Niet ondermaats. Ik heb iets gelezen over vertrouwen. En dit heeft mij nogal echt heel veel geraakt van. Weet u, jij kan alleen een relatie hebben met iemand wanneer daar vertrouwen is. Jij kan van iemand houden en je kan iemand vergeven, maar als daar geen vertrouwen is, is daar geen relatie. Hoe zit jouw vertrouwen met God? Vertrouw
geen vertrouwen is, kan daar geen relasie zijn tussen jou en God. Jij moet hem vertrouwen. Ik heb in de week moest ik opa en oma dag bijwonen, alleen oma. Opa wou niet. Opa had andere dingen gehad. Maar we waren 2 oma's bij Shine en wij moesten in die bos gaan wandelen. En dan was daar een speeltuig dat zo heel hoog zit en hij was even, wou hij afklimmen en het lukte niet. En ik ging dichterbij. Ik dacht, oké, ik zal hem oppakken, maar hij sprong gewoon. Paf, en hij geloof gewoon, oma zal mij vangen. Oké. Oma, opa is sterk genoeg om jou te vangen. Maar dat geloof van een kind, dat blindelingsgeloof, ik vertrouw jou, paf. Ja, denk niet 2 keer na, die springt gewoon. Hè. Dat geloof moeten wij, dat vertrouwen moeten wij weer hebben voor naar ons papa toe. Hij zal mij opvangen. Als ik val, zal hij mij optellen. Mijn papa is altijd daar voor jou. Jouw papa begrijpt. Hij verstaat. Hij is daar om je op te tillen wanneer jij valt. Hij is daar wanneer je hem nodig hebt. Hij zal je nooit begeven en jou nooit verlaten. Dat moeten wij vasthouden. En wie het maakt jou die duivel gaan proberen. Hij gaat hier proberen. Dit zit hier, mensen. In ons hoofd, tussen ons 2 oren. Daar is de oorlogsveld. Wij kunnen dit stoppen. Wanneer hij komen met dat oorlog hier binnenkant, in jouw hoofd gebeurt de oorlog. Als hij komen met al de leugens en al de verkeerde dingen wat hij in jouw hoofd wil prenten. Misschien is jij iemand wat echt voor je gaan zoeken, krijg je woord of luisteren preek of ik hou van worship. Heel eerste ding wat ik doe is worship. Ik zet worship muziek op en zing en loven en prijzen en dansen en doen van alles. Niet om dat negatieve, geloof mij, elkeen van ons wordt aangevallen in ons gedachten. Elkeen van ons heeft een struikeling hier. De duivel laat niemand gerust hoor. En iedereen van ons moet die keuze gaan maken, wat doe ik met dit wat binnenkomt. En meestal doe ik het met worship, want het helpt mij. Als ik God loof en prijzen, dan zit ik niet in mijn gedachten bezig. En dan begin ik hem te loven en te prijzen en dit lucht mij op. Dit tilt mij op. Uit dat depressie of dat gat wat hij wil indrukken. En dan ga ik naar die woord toe en dan gaan lezen. En ik neem de woord tot mij. Dat Gods woord tot mij spreekt. En soms gebeurt het heel veel per dag. Niet 1 keer. Maar constant bombardeert hij jou met een negatieve gedachte of iets negatiefs. Dan ga je gewoon constant terug en zeggen, in de naam van Jezus, ik neem die gedachte gevangen en ik weerstaan je werken van Satan. Ik zal geloven wat God zegt. En gaan zoeken aan een woord wat God zegt over jouw omstandigheid. Maar wij kan meer dan overwinnaar zijn in alles. Hij heeft ons alles gegeven wat wij nodig hebben. Kom, laten wij dit beginnen gebruiken. En proclameren. En spreken. Ik praat heel veel met mijzelf. En Willy spot soms daarmee. Praat jij weer tegen jezelf? Ja. Ik praat heel veel tegen mijzelf. En ik spreek mijzelf aan. Dat ik kan horen. Het is nodig om zelfs soms met jezelf te spreken. En tot halt te roepen. En te zeggen, wow, stop. Hier niet verder, hè. Wij gaan het anders doen. Wij gaan overwinning behalen. Met God. Met zijn woord in ons mond. Amen? Amen. Je moet zijn Vader danken dat uw woord de waarheid is. Heer, dat uw woord een zwaard is wat wij kan gebruiken. Vader, dank u dat uw woord ons vrijzet. Heer, dat u in deze week wil ik bid, Vader, dat u mensen
wat vandag hier is en wat hoor van de woord hoor, Here, dat u 'n belofte sal gee waarop hulle kan staan. 'n belofte vanuit u hart. Here, dat hulle kan pakken en weet, dit is my wapen wat u hun geef om tegen hun omstandighede, tegen hun strijd, in hun strijd te gebruiken, Here, om overwinning te behaal. Dankie vir u volheid wat in ons woon. Dankie vir die autoriteit wat in ons woon. Dankie vir u goedheid, vir u genade. Wij eren u vanmorgen, Here, wij kijken uit met verwachting van wonderen, van tekenen, van wonderwerken, van doorbraken, wat u gaat doen. Here, wij eren u. Dit gemeente zal vooruit gaan en niet achteruit. Here, dank u dat wij gezegend zijn. Want u heeft al ons gezegend met alle zegeningen wat wij ook al nodig hebben. Heer, dank u voor voorziening, voor voorspoed. Oh, Heer, dank u dat u ons zegen maakt om een zegen te zijn. Dank u, Vader, dat u ons gemeente zo overvloedig zegent dat wij nog meer voor Pakistan kan geven. Dat wij nog meer kan uitdelen. Heer, dank u dat wij gezegend is in u. Op alle vlakken. Vader, wij eren u, wij loven u, wij danken u. Wij danken u voor gezondheid, voor genezen, voor vrede, shalom, nothing missing, nothing broken. Everything intact. Dank u, Heer, dat wij niets kort komen. En wij geven u alle eer, alle lof, alle aanbidden. Kom u toe. In de naam van Jezus. Daar is kracht in uw naam. Daar is kracht in uw bloed. Oh, dank u, Vader, dat wij vanmorgen een overwinning kan staan. En weer, u heeft de prijs behaald. En u dit reeds al gedaan, Heer. En wij kan gewoon volgen in uw voetsporen. En wij danken u voor uw goedheid, voor uw genade en uw gunst. Zegen elkeen deze week, Heer. Wij pleiten het bloed van Jezus over elkeen. Dank u, Vader, dat u ons beschermt, dat u ons bewaart en dat u ons veilig weer samenbrengt. Heer, dat wij deze week een goede week zal hebben om goede werken te doen, wat u voor ons vooruit beplant hebt. In de naam van Jezus. Amen. Amen.